Bijbel na Israël. Me apigay tap yusani dat wat tak na haat ano lobi na pe. Plakama ano ununeng. Ingi ano ununeng. Mag longwe. Ano ba mo mek ulongwe wat sang. Met eigendom voeding slavendrijvers, toch? Maar wat belangrijk is aan de man op de kutu. Oké, we mag lezen. We mag lezen. Want sang, if we lezen, vooral de Bijbel, if we lezen de Bijbel, dan we koshi van dat lop mi brada lek van lop mi srefi. Dat wat taki. En mi brada a mijn vrouw, mi nama abigay tap mi brada vrouw. Mi lok mi brada lek mi strefi, dat want ik mi nama haat mi brada. Mi power mi brada, want alla desan dat deina a Bijbel. Oluku ef masara junu relahi, lek fa itaki, yuna ibihi. Dat ook? Lees. Dat boek voor Nehemia 9 vers 13. Dus schrijf je besaka kom. Dat tapu da berg Sinaï. En je bent taki naar Adam kom op voor hemel. Dus Israël, a volk Israël, de zogenaamd, zeiden we dat zogenaamd, omdat ano demaning, plakama ano ununing, ingi ano ununing, daardoor ekaruno Israël. Toch? Daarom we dat zogenaamd de plakama na zogenaamd de ingi. A ene, lees het nu niet na masragado, na ina bergi na Sinaï. Katwe lees no de lees baka. Dat boek van Nehemia 9 vers 13. Dus schrijf je besaka kom. Dat tapu da berg Sinaï. En je bent taki naar Adam kom op voor hemel. Masragado no tak dengan no wetman, no idom, no iso. Kado tak dengan Israël, atay tak jalezi. En je bent gidem dem leti krutu. Sang religie. En je bent gidem dem leti krutu. Naar dem truwet. Leti krutu na truwet, dat want taki in de wet ay tak fatak mino mag abijay tap mi brada esani. Mino lugu mi brada en vrouw. Mino mag fufuru. Mino mag ul. Sansa de mij promote no de. Mino mag kiri. Ja toch? Dat kado juno. Wat trasan gona Jesaja 34 vers 16. Want mi tak ender. Fatak de man op me kulisi. Want if I ontneem man fu lisi, je hoort je ineme kama sa pama mopo, nga pama okotu. Verstaan dat? Je doet dat je ontneem man fu amantul sama musa sa kado ojama lisi. Dat boek voor Jesaja 34 vers 6. Zoek naar in dat boek voor Masra en lees. Zoek naar in dat boek voor Masra en lees. Dat zou de man doen. De man maakt de kiri, de man maakt wekken, de man tak. Uno make the man is lazy. Want if the man is lazy, dat uno man make gebruik voor de man. Want sta de man op voor van nodig, de man abu krachtig van nodig, maar de man abu verstaan van nodig. Want de man zat tak uno nou intelligent volk. In Thessalonica 5 vers 5. De man zat tak wel intelligent volk. Uno na morop, kon volk dat op grond af. Uno na morop, trange volk dat op grond af. Amorop, hoe volk. Maar als pas van de man kapasa nati, de man horen nu weg voor de Bijbel. Dit is nou uw historia, dit is nou uw geschiedenis, dit is nou van een koppel, kom baka voedsel van een contract baka lezen. Dat boek voor 1 Thessalonica 5 vers 5. Voor la mala de den piking, voor let. Wat een chief voor leti. If wat een chief voor leti, dan wakkalek den chief leti. Lezen. En de piking voor dat day. We know dat voor net niet en voor doen. Dus alle san den doen, na stone doen. Bijvoorbeeld if no bad mind doen, na stone doen, na doen. Mo snap ma okuda mo ramo wet one plan voor die human carry. Ik ga toch, te me luku je vrouw of te me abigay tap yusani dat wat ik na haat aan een lobi dat ben. Ik ga toch, Romeinen 13:11. Daarom we komen we chara leti kongide baranga de safu. Kado nooit no juno relaki, nooit a juno christendom, nooit a juno ibigi. Na unfianti
masragado. Hoe die de maar religie. Hoe met de man praxetak. Net als iedereen kunnen zijn. De man kan direct alles maar. Terwijl we apart vallen, we stanken volku. We stanken volku. Lees. Dat boek van Romeinen 11, dat boek van Romeinen 13, vers 11. En je sabi dat hem, dat hij dat hem voor wiki kom op voor stribi. Aan die tijd hoe we stribi. Nou, we wiki we kan alles even kunnen tapu. Alla de birti in Sranang, we go wiki resma funufu, wiki kom op stribi. Want we kan nou ai oppo, maar we zien dat de trafol ku de tige unu. De mij mek we tige unu. De mij toesan tige unu inu nyang. In een scholing, alles aan de tige unu, alles aan ze. De short time hotel, ze zijn tegen ons. Want als je komt een short time hotel, heb je de neiging om niet te trouwen. Je moet gewoon om als man een half uurtje dat iba. Dus wat let die vallen. Dat je hoort trouwen hoog. De waardering. Want uit een sterke familie kan je een sterke land maken. Sterke gezinnen krijg je sterke gezinnen. Maar uit kapotte gezinnen, iemand kiest voor een sterke volk. Lees je? Because nou, dat voor Lutu voor wie komt, moro crossi bij. Maar straks een was kono in het begin. Ik denk over dat Yoshi oorlogen ook. Seti ook. Pinari ook. Angriteng ook. Lees je? Ik kijk je mee, brada. Ja. Hoort dat in elf. Ja, hoort dat in elf. Nou, denk de aantal keer die wat toch is aan de site. Oké. Aha. Oké, we gaan naar Matthäus 4. 24, Matthäus. Daarom teken in het vak. Ja. Luister. Omdat Brontapu nog zo nu aan een lobby. Maar if u hoort niet tegen voor lees de Bijbel, dan nog aan een lobby. Maar Luku sa Masra Jezus schreef bij tegen u, daar komt. Lees je. Dat boek van Matthäus, hoofdstuk 24, vers 4. En Jezus bepitte hem tak. Luku boem, dat hij nog een suma sakori. Kernwoord naar Kori. Kernwoord naar Kori. Want we lukken bepaalde zijn, dan we beginnen normaal. Maar Jezus is Karen Kori. Lees je. Because furu suma sa kom na iniminem. In Masra Jezus neem. En het gaat letterlijk over een nee. Het gaat over een vaste levenswijze. Ik commandeer die. Lees je. En dan zegt dat, dat Christus. Trouwen op contact. Niet dat Christus. Trouwen op contact. Dus de man beeld is vooruit. De man hoor je. Hoe dat 200 jaar voor een lezen. Dat de man presenteert die snoekie. De man presenteert kerstkie. De man presenteert die. Alla de soort dobo chobo fessa. Alla de fessa sa ino sabi. Dat de man presenteert die. Lezen. En dan zegt Kori, furu suma. Kori tanga usually de man kon misrefi. Je bent praktisch dat niet bij de RK. De man kon je dat je naar EBG. De man dem sakori furu suma. Lees je. Because furu suma sa kom na iniminem. Maar furu suma kon je niet. En dan zegt dat, dat Christus. En dan zegt Kori furu suma. Vanaf 24. Vers 24. Because falsi Christus sa oppo. Na falsi profeet. Falsi profeti. Na lek say taki. Wano kerkide. Maar de man ne soort de sma. Vaf draai ko bakana masrakado. Vaf kontron santa. Ik rabutan. Lek award kerki. We yere award kerki. Maar award kerki. Na een tranenki Israël. Na volk sambe de na masrakado in awustei na sanai. Na volk dati. Kerki ano een gebouw. Want kado ne time op een gebouw na een kerki. Afak fire op een verbinding na masrakado. If masrakado takangayu na so. Gim in Johannes 3. Fire takanga fire op de laatste na masrakado. Fire op de laatste. Yo man dat fatak yo man send een SMS of yo man send een briefje masrakado.
zogenaamd betekent. Abundita ken zogenaamd. Saddam Hussein. Ja, ja, ja. Ja. De man go vallen aan. Zijn volstaat. Snap dat je Saddam Hussein een priester. If I bet on priester. Maar voor sommige aan ook die kan of vallen. Aan die kan of schrijven. Ja. Well, liberada artikel. Esma Santa de Cades Refju, no? E anojes massa you praxi. En priester fu mastragado, de eerste priester na BDD Levit. De man zei je no esef sana strati, de Haitian. Dat na de eerste Levit. De man dat de hoek, de man bij de priester roko, de offer roko na de man dat. Ja. De man zeer uno om dat zang. Dat ben de bedoeling. Voor puru, voor apassie, voor masaragado. Suma meka. Oké. Na moro boom fractie stel no de. Gonna Deuteronomy in vers 1. Deuteronomy in vers 1. Na moro boom fractie stel dat zin. Missa kon. Kijk missa. Kon. Snap ja. Kon. Samsa sana pro kon. Udegi unuja, die a people fu masragado lazy. The book of Deuteronomium 1 vers 6. This is them the word. This is Moses betaki ki heri Israel. Yere ki na suma masragaki. No forgeti. Masragado no tak nooit na wet man. Ano be op communicatie nooit na wet man. Gado taki. Me tak na Israel. Ki fini. En dat stem fu masragado. Fusi. Futu ala hem commanderi, disse me commanderi utite. Dan matra you gato. Dan zet you heen. En dat wala volku fu grond tapu. Want you vraag bete. Say de man seru no. Maar no, gado schrijf op piki you uit een boek, uit een woord toe. Uit een van dat say de asanatista. Gado taki, mi me ko accorderi na de tatafi. Abraham, Isaac, dan Jacob. If you hoor na accorderi dati, dan mo put you hey na tapu ala de trafolku. Mo put you hey tap de Japanese. Mo put you hey tap de Snezi. Mo put you hey tap de Hindustani. Ala de trafolku. Gado tak mo put you hey. Maar Aki, vers 15. Vers 15. Maar dat passa zo. Dat if you no Aki. En dat stem fu masra you gado. Fusi. En du ala hem commanderi na hem wet. Disse me commanderi utite. En ala dem fluku sa kom na you tapu. En dem sa win you. Fluku on bon sami brother. Iman steli for. Gado. A gado fu Abraham, Isaac na Jacob. Meko accorderi na unu. Ataki. If you hoor me commanderi. Mo potu nu hi. Mo potu a hi. Wo merke op. Maar if you broke a commanderi dat hij won fluku out en out tapu. San ogo afarex. Ikra buto. Yo pogona 32. Vers 32. Want utenoete we onderzoek zeide als de zand is sananga onlezen. Dem sa giuman piking. Nanga yuma piking. Abra na watra fon. Ano uskrefi. Gado taki yuma piking nanga uma piking. Mo jiunu abra na watra folku. Ote asanatisa. In slavernij. Ano kobar nanga no watra volk nanga unuwang. Na frasa you stel. Luku zeide gado laat en toe. Wana gado laat en toe. Want if we houden commanderi. De zand is nog stanga unu. Vers 37. Vers 37. En you sa de was krekisani. Nanga wa gersitori. Nanga wa auto. Yere? You sa de was krekisani. Bet antwoorden. En de trafol kubo wakanga de tas tap strati. Te de washi you. De bodike hoort de tas. You sa de was krekisani. Wa auto. Ebo kari na wan neng. Son of you. De plakaman. De ingi. Ikera buka plakamay. Plakamay meki chirek alata.
Dat kan mij voeren. Ingilesi. Dat nou bijnaam. Lees Na mindre ala den volku, be masra sa chari you go. mas ala de volk pe mas rabo panju nu go poti. Ubo kis bijnaam dat zie. Ubo de was kreki sani. Je verstaan dat, mijn brada? Vers de verder. Den spreker sa, den vreemde suma, is het na you mindre, sa kom to misi hei na you tap. Die zie mijn brada. Pe ubo in ala de trakondre. Bijvoorbeeld ook toen in Jaisaranang. Travolku komt dan nou minder. Bijvoorbeeld Chinezen, Hunnistanen, contractarbeiders. Ze zijn vrijwillig naar hier gekomen, vrijwillig. De man ook vergelijk. De man schreef je naar Unu. Unu komt onder dwangja. Maar de man komt, de man die een contract, de man komt ja. Contractarbeiders. Dat doet dat die. De vreemde snel dat die ook komt naar jou minder. Maar artiesten dat doet dat die. En you sa saka to misi lagi gona ondro. Kado taki de man dat tot na you heen. Daarom je ziet dat morgen voor de man op de vlees winkel. Mis ote. Mis sautu. De man aba money. Lees je? Asa leni ki you. En you no sa leni ki hem. You no aba makti fu len uit na travolku. Maar de trouwen o len ki you. Vandaar dat unu. Morgen voor leni na de man. Want financieel uno de sterk, uno de niet eens sterk voor kon samen. Dan heb money voor draaien economie. Je verstaan? Lees je? Als dat hede, en you sa deda tere. Hier. En travolku o de aede en ungo de atere. Dan lijkt van hoe vice-president dat no de. Ja, mina kouteren. Ja toch? Hij voert een kouteren beleid. Dus met andere woorden, de travolku het tiri, maar unu na tiri. We da baka. Unu na ne saka we teki grota of a country. Maar je verstaan sumana, you know, mi brada? You nationaliteit. Ver bedoel. You nationaliteit, you are not you nationaliteit, are not APC, my brother. Come take you once, come take you once. Come take you once. You ethnicity, na like one Israelite. But now that I make you carry you slave stop, you passport one Creole. That not you ethnicity force. Aki even. What is a nation? Nation is men leading by example.